Gaat dan de baard eraf of blijft die staan? Nee, die gaat eraf. Die gaat er zo meteen af. En dan de volgende keer. Maar ik word hier ook al wat kaler. Dus misschien dat ik binnenkort ook een hoed heb. Maar de baard gaat eraf en hij irriteert me een klein beetje. Je moet eraan wennen. Dus hij gaat wel af. Maar dat is ook een beetje jouw Hazes lookalike imago, toch? Ja, maar ik doe al een jaar of 4, 5 toch Henry van Velzen. En ik zing natuurlijk nog altijd nummers van mij niet door André Hazes. Maar ja, dat kan er ook wel een keer. Ik ben ook 20 kilo afgevallen. Dus een metamorfose is altijd leuk. Hè? De snor ook eraf? Snel er ook af, alles. Denk het wel. Misschien een stoppelbaardje, misschien wel leuk. Als ik de baan eraf ben, dan is het gebeurd, hè. Ik had een keer de baan eraf met een weddenschap. En dan was mijn zoon, dan is inmiddels 44. Zo was mijn zoon een jaar of 4, 5. En zat zo te spullen met Lego. En toen kwam ik binnen en had geen baard. Ik heb altijd zo'n baard gehad. Had geen baard. En toen keek ik op van zijn Lego en toen zeggen: papa heeft een kin. Dat is dan leuk of niet? Ja.